Vergocan is eigenlijk een onderdeel van een beursgenoteerd Amerikaans bedrijf Adcore en is al jaren producent in België van kabeldraagsystemen die internationaal worden ingezet. De producten van Vergocan worden gemaakt in Oudenaarde. In een tweede vestiging in Moeskroen kunnen we ervoor zorgen dat er door puddingcoating een mooie kleur wordt aangegeven. Warm verzinken doen we eigenlijk in onze filiaal in Kruislauten onze producten klaar te maken voor buitengebruik. In 2019 hebben wij de KBSCL gelanceerd. Dit model is eigenlijk een klikbaar systeem welke een stevige mechanische verbinding garandeert en een goede equipotentiale elektrische verbinding. Het voordeel van dit product is dat de TCO voor de klant enorm positief is door de heel snelle montagetijd. Tot de Adcore Vergocan Hub bestaat ook het Unistrut gegeven. Unistrut is eigenlijk een combinatie van montageprofielen en fixpoints die in heel veel toepassingen worden gebruikt. Dit jaar hebben we eigenlijk het gamma uitgebreid met onze buisklemmen, gaande van een standaard buisklem met anti-verlies, bouten en moeren, tot de super geïsoleerde modellen die een temperatuurbereik van 120 graden aankunnen en vrij zijn van CFK's qua isolatie. Ten slotte wil ik jullie ook nog onze nieuwe toestellenbeker laten zien voor onze vloerdoorsystemen, de TSBO. Unieke vergrendelsysteem zorgt ervoor dat de toestellenbeker perfect past en stabiel zit in onze vloerdoos. In tegenstelling tot het voorgaande model hebben we hier nu plaats voor 9 modules. Zijn er 4 stopcontacten van 45 en eventueel een module van 22 mm extra. Of eventueel 3 modules van 67 mm breed. Graag wil ik jullie ook uitnodigen om een bezoek te brengen aan onze website www.vergocan.com, waar u meer informatie over onze producten en onze service kunnen vinden.